Peter, allereerst welkom bij ASWA. Vertel eens wat over jezelf. Ik ben Peter Lange. Ik woon in Rotterdam. Ik ben 28 jaar. En ik speel ongeveer mijn hele leven voetbal. En dat heb je hiervoor gedaan bij Spakenburg. Je bent gehaald voor de spits. Waarom de keuze voor ASWA? Twee redenen. Er zitten hier veel bekenden van mij. Jongens waar ik in het verleden mee gespeeld heb. En die hebben ze best gedaan om... mij in ieder geval lekker te maken voor ASWA en dat is goed gelukt. Ik heb er een goed gevoel aan overgehouden. En ja, de tweede reden is, ik werk hiernaast en het is niet echt goed te combineren de afstand Spakenburg en het werk. Dus een logische stap is dan om voor een club in de buurt te kiezen en het beste gevoel was bij ASWA. Nu heb je aardig wat doelpunten gemaakt. Ben je echt een goalgetter of ook echt een teamspeler? Nou, ik ben ten eerste altijd een teamspeler. Al ziet het er misschien soms niet vanaf. Ik doe en denk in het teamverband. En ja, dan denk ik wel dat dat mijn voornaamste kracht is. Kijk, ik word wel eens vergeleken met een slimme speler. Kijk, ik moet niet van mijn snelheid hebben, dus ik moet enigszins nadenken over wat ik doe. En ik denk dat ik daar wel redelijk wat goaltjes heb kunnen maken. Ja. Wat zijn je verwachtingen van dit seizoen? Ja, het is voor het eerst derde divisie natuurlijk en dat is eigenlijk vergelijkbaar met de topklasse waar ik nu 5-6 jaar in actief ben geweest. Dus ja, wat verwacht ik van dit seizoen? Ik denk dat we een goede ploeg hebben en zeker voetballend en ik denk dat we wat dat betreft goed mee kunnen komen. Alleen ja, de derde divisie zitten toch wat meer clubs die echt goed kunnen voetballen en als team ook goed kunnen opereren. Dus ik denk dat de kwaliteitsverschillen wat minder groot zullen zijn en dat we iets meer aan de bak moeten dan vorig jaar in de hoofdklasse.